Vandaag, 2 augustus, de eerste zondag na de Tour de France, wordt Ninove de wielerstad van het land. Na 4 jaar is er de Natour een vaste waarde geworden. Net als bij de vorige edities mogen ze hier opnieuw een aantal wielergoden verwelkomen, waaronder tourwinnaar Christopher Froome en podiumplaats Nairo Quintana. Maar ook enig Belgisch ritwinnaar Greg van Avermaat en tourrevelatie Serge Pauwels zullen er van de partij zijn. Het belooft hier een waar volksfeest te worden.